Het is mijn stem, bedoel je? Nee, het is mij en ik volg nee, je. Ik was alleen een beetje teleurgesteld. Kijk, die filmpjes zou over mij gaan. Ja. En dan kwam hij 100 keer in terug, snap je? Dat vond ik alleen een beetje zonde. Okay. Hij haalde een beetje de schijn weg van mij. Dat vond ik alleen een beetje. Maar dat hebben we toch uitgepraat, of niet? Ja. Al goed. En een schijn, de schijn heb je nog steeds, toch? Je bent nog steeds de king. Sowieso. Dat bedoel ik, je bent nu aan het voorbereiden voor jouw partij, dus tegen hem. Ja. In jouw eigen hometown. Yes. Ja, ik kom uit Tilburg, maar Eindhoven voelt als thuis, hè? Ja. Vertel eens, hoe was de voorbereiding? De voorbereiding was heftig. Mijn trainer heeft mij hel. Ik denk dat ik heel dicht bij hel ben geweest. Als je het kon omschrijven, was het dat wel. Ja. Dat kan ik in één woord mijn voorbereiding omschrijven. Hel. Hel. Ja. Want ja, zoals je zegt, ja, het is je gelukt, je wou die partij hebben. Ja. Ik. En 10 anderen wou die partij hebben? Ik denk wel 1000 anderen. 1000 anderen. Ja. Dus ja, nu is het einde gekomen. Hoe was je nacht daarvoor? Ik zat Abu Dhabi te kijken en zijn naam kwam al een paar keer voor, maar ik had nog geen motivatie voor die jongen. En ik zag dat hij bijna aan het verliezen was, die partij, zijn laatste pot. Dus ik dacht, ik moet de eerste zijn die hem verslaat, man. En ineens kreeg ik motivatie voor hem. En bij ons heb je gewoon motivatie nodig. Zoveel jongens gehad. Dus ik zei, weet je wat, tegen mijn management, regel hem maar, regel hem. Niet nu, we zouden eigenlijk in juni vechten, maar ik wil hem nu zijn. We hebben het nou geregeld. Hey, want ik sprak wel met de trainer, jij zei, je gaat gewoon punten. Ja. Je gaat toch punten afmaken. Ja. Toen zei de trainer, die stapte even in, die zei van, hey, waar heb je het over? We gaan voor die KO. Ja. De ronde weet ik meer, wat was de ronde ook weer? De ronde, de KO, wanneer die zou komen, zit en die simuleert? Welke, hoeveel ronde gaat simuleren, zei jij? Derde, denk ik. Dingen. Ja. Ja, maar dat weet ik denk ik. Kijk, die zijn twee acteurs. Luister, Semmeling gaat er sowieso uit. Dus 100%. Dan heb jij een voorspelling dan, Nordin? Wij doen geen voorspellingen. Wij doen niet aan voorspellen, we doen naar daden. Daden, cool. Nou ja, goed. Ik heb gezegd op punten, dat is ook het mooiste vinden. Dan kan ik gewoon laten zien van over klas hebben, snap je? Maar de kans zit erin dat die KO valt. Die kans zit er ook in. Want ik heb de laatste 6 partijen die ik beslist. Dat is gewoon een KO ratio van als ik kan rekenen 80%. Dus die kans zit er gewoon in. Maar ik ga hem niet zoeken. Maar hij kan wel vallen. Dus jouw zeg maar je eigen gameplan? Jazeker. Eigen gameplan, niks wat veranderen. Ja. Ik weet niet hoe ik ga winnen, maar ik ga winnen. Oké, okay. Laat je verder met rust. Zie jou na de partij sowieso. Ja, bro. Hey. Ja? Dank voor jullie tijd. Warriors TV. Hoors. Bijzondere dag voor jou natuurlijk. Ja, bijzonder. Ja. Bijna hetzelfde als altijd, toch? Ik maak het niet veel specialer dan het is. Ik ga gewoon mijn ding doen en let's go. Dus ja ik heb net even met Typhoon gesproken. Hij zei, je hebt gekregen wat je wou. Ik zei, ik en 10 anderen. Hij zei, nee, 1000 anderen. Heel veel wou deze partij zien. Nou is het zover gekomen. Ik heb gevraagd hoe hij zich voelde. Ik wil weten nu hoe jij voelt. Ik voel me super, man. Ik heb inderdaad gekregen wat ik wou, voor een groot deel. Ik ben natuurlijk nog niet klaar. Hij heeft ook een titel die ik wil. En verder wil ik nog veel meer wat jullie gaan zien van me. Dus ik heb wel een stukje gekregen van wat ik wil inderdaad, en dat is hij. Hoe was je voorbereiding? Voorbereiding super verlopen, yes. Lekker? Ja, extra cardio gedaan voor die 5 rondjes. Dus aan mijn conditie gaat het niet liggen. Heb je nog iets speciaals aangepast? Iets anders dan normaal? Ja, wat ik net zei, extra cardio. Maar verder gewoon flits op de pads, extra sparren, gewoon meer getraind. En ready voor 5 ronde acties, als het moet. 5 rondes als het moet? Ja. Want de trainer zei toen bij Typhoon van, Typhoon zei nee, wat punten. Toen zei de trainer, nee, we hebben het over. Ja, deze mag plat. Ja, ze weten het allemaal zelf nog niet, dus ze gaan het meemaken. Oké, wie gaat er plat? Wat gaat gebeuren in jouw ogen? Wat voor mij in mijn ogen gaat gebeuren? Ja. Ik zeg dat ik 5 rondes op punten de belt meen. Oké, ziet er ook relaxed uit, man, bro. Ik ben ook relaxed. Ja.
Snickertje heb je ook? Nog niet op, maar zoals elke pot. Hij is gewoon een van de anderen. Hij is geen robot. Hij heeft een mooie naam opgebouwd, maar ja, ik ook. Dus wat is zo heel speciaal, zie ik het niet allemaal. Oké, okay, ik ga even schuiven, even naar die trainer naast. Ja, we hebben natuurlijk voorbereiding. Kan jij nog wat meer vertellen over de voorbereiding? De voorbereiding is goed gegaan, man. Zoals hij al zei, veel cardio gedaan. Geen gameplan veranderd of zo. Gewoon zijn spelletje straks spelen. En daar zijn we vooral mee bezig geweest. Man. Heb je ook nog vechters uit van andere plaatsen? Nee, net als normaal. We gaan af en toe naar Drachten om te knokken met Robin bijvoorbeeld. Vindt hij lekker om mee te sparren. En verder normale dingen. Man. Zoals hij zegt, niet te veel speciaal. Moet niet groter maken dan het is, weet je. Dus vooral zoals de noorden mensen altijd doen, een beetje nuttig houden. Hij moet toch doen waar hij het beste in is, weet je. Dus dat is waar we aan werken. En daarbij zorg dat je gewoon zo fit mogelijk bent, zo sterk mogelijk. En dat is hier nu, dus het wordt gewoon rocken maar straks. Ik ben benieuwd. Jij zegt ook gewoon 5 rondes, volle rondes? Weet ik niet, kan ik niet zeggen, maar hij is er wel klaar voor die 5. Of 2 of 1, is allemaal goed. Alles is goed? Alles is goed, als je maar gewoon lekker gaat met die banaan, toch? Oké. Okay. Met die 5 zijn we allemaal happy. Bananen schijnt na de winst, ja, of niet? Nee, okay. Is ook goed. jij voorspellingen? Ik denk ook 5 rondes. Ik weet zeker dat hij die belt gaat pakken, man. Ja, absoluut. Hij is super scherp. Ik spar veel met hem ook. Het is bijna niet te doen meer nu, de laatste paar weken. Maar hij is er klaar voor, man. Okay. Hij gaat winnen. Absoluut. Okay, cool. En jij? Nou ja, voorspelling. Ik weet gewoon dat hij het goed gaat doen. Weet je. Ik ga verder geen voorspellingen doen. Ik heb hier lang op gewacht, we hebben hier samen allemaal op gewacht, we zijn er klaar voor. Het enige wat ik weet is dat we ready zijn. Dat is het enige wat ik kan zeggen, man. Verder gaat het allemaal mooi beleven vanavond. Oké, is goed. Toch? Ja, ik heb er zin in natuurlijk. Zeker. En natuurlijk 10 anderen, nee. Waar was de camera? 1000 anderen. 1000 anderen. Oké, we gaan ervan genieten, man. Yes? Oké, okay, yes. Thanks, Oes. Man. Oes. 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 Yes. Als ik beloofd had. Ja, man. Hier is je shirtje. Thanks. Binnenkort te bestellen voor de mensen. Dus be ready. When after 5 rounds of 3 minutes, we've counted the points. We're the winner. And still! Zoals ik al een paar keer net heb verteld, ik liet hem de eerste twee rondes liet ik hem iets te veel komen. Ik wou ervaren hoe zijn tempo was. Iedereen zei, jij heeft hoog tempo, hij gaat 5 rondes veel doen. Dus ik wou gelijk de eerste ronde ervaren hoe het was, in plaats van de derde of vierde ronde. Maar nee, ik denk, oké, ik heb hem in mijn pocket en ik ben moe en hij komt. Dus gelijk de eerste ronde liet ik hem dat doen en dat was mijn fout, man. Ik heb hem de eerste twee ronden lagen te dicht bij elkaar om nog de derde, vierde ronde duidelijk te kunnen pakken. Ja, dus ik zag je ook nog eventjes tegen de touwen aangaan. Ja. En ik zag je ook nog dat hij een high kick gaf toen zat hij eventjes het ging... Ik heb hem 1 keer aangeslagen volgens mij, niet druk erop gezet, dom. Maar ja, dat is de keuze die je maakt. Kijk, het is een momentopname, hè. Je doet het of je doet het niet en dat is heel snel gedaan. Kijk, zijkant zie je, ja, hij wankelt ja erop, maar als je er staat moet je ervaren, dat is heel anders. Dus je vindt dat je het, je vindt dat je het allemaal goed hebt aangepakt? Kan beter natuurlijk, anders heb ik niet verloren, maar ik vond het niet slecht gaan ook. Okay, dus klopt. Ik vind het een verdiende verliespartij? Nipt. Nipt. Nipt verdiend. Oké. Okay. Nou broer, ik wens gewoon succes. Dankjewel. Ja toch? Gaat goed komen. En wat is eigenlijk nog voor de next? Wat is next dan? Wat is next heb ik nog niet gehoord. Ja. Ik had wel gehoord, mocht ik deze winnen, wou Toetert de 72 afbelt. Dus als hij die wil, moet hij bij hem wezen. Ja. En anders 75 mag hij natuurlijk ook gewoon proberen. Kijk, ik ga van niemand aan de kant. Ja. Dus mogen ze komen voor de 75 titel, die heb ik. Klop me aan en ik ben daar. Ja, het voelt natuurlijk, voelt normaal. Kijk, je hebt al een keer eerder verloren, toch? Ja. Maar hoe voelt dit? Want dit is toch echt anders. Want het is anders. Die andere had ik verloren door 8 tellen. En deze heb ik gewoon echt een punt, een beetje weggegeven om zo maar te zeggen. Dus dit is heel anders, maar ja, je leert je van. Ik weet zeker, Tijf heeft meer verliespartijen dan mij. Dat is niet wijs aan hem natuurlijk, maar ik wil daarmee zeggen dat ik heb nog een lange weg en ik kom nog veel meer van mij. Oké, Oes. Oes. Oes, thanks. Oes.
Yes. Ja. King. Nog steeds de king, hè? Ja, man. En stil, hè? Nog steeds. En stil. Ja, ja. Vertel me. Vertel me over die partij. De partij ging verliep volgens planning, man. Maar mijn schien ging al snel open. Want ik had meer getraind om mijn rechterbeen veel te gebruiken tegen hem, omdat hij veel naar zijn linkerkant beweegt. Dus ik kwam terug in de tweede ronde. Ik dacht, kut. Ik kan mijn rechterbeen al niet gebruiken, dan ben je al eigenlijk handicap, hè. Dan kan je niet veel meer. Dus met de volgende tactiek was, dan moet je gaan anticiperen. Dan moet je gewoon, moet je gewoon overschakelen. Dus ik ben toen overgeschakeld naar het boksen en nog dichter bij hem blijven. Maar het heeft gewoon gewerkt. Hij kan gewoon niet zo goed boksen als dat hij kan trappen. Was het makkelijker dan je had verwacht? Ik moet zeggen, het is makkelijker dan ik had verwacht. Eerlijk is eerlijk. Ik had niet verwacht dat hij zo met mij zou blijven staan. Had ik niet verwacht. Ik dacht dat hij meer zou rennen, of misschien lag het aan mij dat ik hem geen ruimte gaf. Maar ik had hem iets beter verwacht, moet ik eerlijk in zijn. Okay. Niet om achteraf iets te zeggen, maar dat zeg ik gewoon. Want ik zag hem ook, ik zag ook nog eventjes dat hij in de touwen ging, mm-hmm, een beetje wankel. Mm-hmm. Maar ik zag ook echt gewoon een hike naar jou en toen ging jij wankel. Ja, eerlijk is eerlijk. Die jongen heeft ook power, dus je kan er ook op lopen. Ik heb ook een paar flinke tikken gehad, maar ik moet zeggen dat ik zijn kracht ook wel vond meevallen. Dus, maar al met al is het wel echt een fitte jongen, dat had ik niet verwacht. Hij had wel echt conditie. En om 500 te kunnen gassen op deze tempo, dan moet je wel lucht voor hebben. Jij was niet moe, hè? Nee. Ik kon nog wel even rondjes. Ik moet zeggen dat toen mijn team zei van ja, je staat al 4-0 voor, ook geen risico's meer nemen. Want één tik en het kan voorbij zijn. Dus ik was een beetje terughoudender geworden, ja, dat klopt. Oké. En nu? Nu ga ik gewoon. Ik ga natuurlijk niks meer opzetten natuurlijk, hè, want dan krijgen we weer problemen. Weet jij het? Heb je nog jongens? Je wou nog die Portugees nog eventjes terugpakken, toch? Of zo? Die Spaanse? Ja, die Spaanse. Ja, dat was misschien ook overgaan, maar die jongen ontwijkt mij, dus die partij zal ook nooit komen. De partij komt er niet, denk ik, dagen maar 100 keer uit, maar hij wil niet. Ik ga nou gewoon genieten van rust. Ik wil helemaal niks van kickboksen horen. Ik ga nou gewoon lekker genieten met mijn vrouw samen. We hebben veel geleden voor deze partij, dus we gaan gewoon lekker even genieten. Oké, okay, ja. Bedankt. Hey, maat, jullie ook bedankt. Ja, man. Hoes, dankjewel. Hoes.